Dit is mijn kleine broertje George. Dit is mama Big. En dit is papa Big. Peppa Big. Later als ik groot ben. Peppa is vanavond bij Susie Schaap. Mama Schaap en mama Big gaan een avondje uit. Geen zorgen, mama. Wij zullen op het huis passen als jullie weg zijn. Dat is erg aardig van je, Susie. Maar we hebben voor vanavond een oppas geregeld. Daar zal je er hebben. Hey, hallo allemaal. Hallo. Dit is mijn nicht, Charlotte. Charlotte Schaap is de oppas. Hallo, Charlotte. Fijn dat je kon komen. We maken het niet te laat. Je kunt tv kijken en ik heb een pizza voor je gemaakt. Oh, dank u. Gaan jullie lief zijn? Natuurlijk. Dag. Dag, mam. Hoe oud ben jij, Charlotte? Ik ben 17. 17? Dan ben je al heel erg groot. Je kunt zeker alles doen wat je wilt als je groot bent. Inderdaad, je kunt autorijden en zelfs laat opblijven. Wauw! Weet je, als jullie later groot zijn, mogen jullie al die dingen ook. Oeh! Maar grote mensen moeten ook naar hun werk toe, hè? Dat klinkt leuk! Mogen wij laten opblijven met jou, Charlotte? Sorry, het is nu jullie bedtijd. Oh. Welterusten, slaap lekker. Welterusten. Susie? Ja? Ben je wakker? Ja. Ik wou dat ik al groot was. Ik ook. Als wij groot zijn, dan zitten wij beneden. TV te kijken en pizza te eten. Ja. En dan gaan we oppassen. En we gaan naar de bioscoop. En we blijven de hele avond op. Als we groot zijn, hebben wij een gele auto. Nee, een blauwe. Geel en blauw. Ik rij. En ik ook. Henkie Hond is dan een astronaut. Ja. Ik ga naar de ruimte. En George is dan een dinosaurus. Dinosaurus. En Victor Vos is dan een politieagent. Hallo, hallo, hallo. Wat zullen we hier hebben? Dit is onze grote mensenauto. Kunnen jullie ze eventjes voor mij toeteren, alsjeblieft? Dat is goed. Oké, rij maar door, hoor. Dag! Wat voor werk ga jij doen, Susie? Ik word verpleegster. Maar in de pauze ga ik een vliegtuig besturen. Goedemiddag, beste reizigers. Wij vliegen nu de hele wereld over. Wat voor werk ga jij doen, Peppa? Wat ik later ga doen, is heel belangrijk werk op mijn computer. We wonen dan in een groot huis met fonteinen. En een schommel. En ik ga trouwen met Pedro. Of Henkie. En dat doe ik ook. En we wonen met al onze vrienden. Hallo. En al onze kinderen zijn daar ook. Maar wie gaat er op al die kinderen passen? Wij dus. Allemaal naar bed toe. Het is tijd om te drinken. Jullie mogen niet binnen voetballen. Oeh. Joe. Mama Big en mama Schaap zijn weer thuis. Hallo. Is het allemaal goed gegaan? Ja, alles is goed verlopen. Hallo, zijn jullie twee nog wakker? Ja, mama. Wij waren aan het praten over later. Het is heel erg vermoeiend om groot te zijn. Ja, dat kan je wel zeggen. Oh, we moeten even uitrusten. Heel goed idee. Welterusten, kinderen. Welterusten, grote mensen. Peppa en Susie moeten goed slapen om klaar te zijn voor later.